denser. Ja, ik ga gewoon de jaren pakken met een DJ, dus dat zal wel gaan kunnen zeker. Ja, het zal als je het zien. Ja. Soms naast het veld heb ik toen zijn dans gepasseerd. Is niet fel. Dus, misschien nog eens een experimentje doen voor de auto maken. Ja, zeker. Alles voor de camera wel. Jij hebt ook helemaal wat dansen. Misschien de cruise met zijn Spaanse genen. Ja. Maar de rest is niet dat we veel gaan feesten en dat echt kunnen bewijzen of zo. We zullen nog eens een feestje moeten plannen. Hans Boeg, teambuilding. De Wouter even, die doet TikToks. Veel oefening. Ja, ik ken ook de Wouter. Ook de Wouter, ja, ik ken die mensen. Moet je zelf ook zeggen, hè, Joel? Moet je zelf ook zeggen, hè? Een beetje dansen. Toen dan als je denkt aan apres-ski-avonden. Je waart er sowieso op elke dag. Ja, dat is waarschijnlijk zo. Dus als wie de jullie op tafel staan, zo. Oei. Ik zie mezelf mee Oh, natuurlijk ook al. Ik vind dat wel fijn zijn move soms. Alleen niet uiteraard even van weet, maar is wat het daar gaat. Maar ik pak mezelf als ik heel dronken ben. Dronken zullen we. Ja. Ik leg gisteren uit. Nee, gisteren viel het wel mee. Ja. Ik zie dat wel zoveel dansen in de ik zou zeggen de Jolle. Ik zie in de Jolle wel een danser. Zo een beetje ongemakkelijk dansen. Zo een beetje alleen in het midden van een dansvloer. Ja. Zo. Ja, ik denk dat hij ook niet veel jam heeft. Een paar pintjes denk ik wel. Een vijf of zo. Ja. John Travolta. Hij ook zijn eigen Gent hoort, dat is een zet is. Dus voilà. Enkel als een zet is. Dat is klasse. Ah nee, de Wouter. Oh, met zijn TikTokjes, ja, tuurlijk, dat wou ik er 100%. Je oefent elke dag. Diagnose, ik heb van toe wel iets proberen te doen. De Julien vindt zich bijvoorbeeld een hele goede danser als hem zet is. Ja. Dan lijkt het allemaal veel beter. Dat effectief is. Heb ik ook die ook nog? Ja, dat heb ik ook gehoord. Vooral erbij, of? Ja, ik niet. De apres-skiën en dan ja, als DJ moeten we wel wat moves hebben natuurlijk. Dus. En een deel heb ik ook al gehoord, maar vooral toch.